Consensusrijkswetten. Als laatste wil ik het hebben over de 2 consensusrijkswetten die voor Aruba op tafel liggen. De Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, RAFT, en de Rijkswet Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COHO. Deze zijn aan de Staten van Aruba op 12 februari aangeboden. De Staten van Aruba hebben meer tijd verzocht voor het uitbrengen van de verslagen in zaken deze Rijkswetten. We hebben er 2, namelijk tot 17 juni, maar hebben tot 13 mei aanstaande gekregen. Dit brengt met zich mee dat de Staten van Aruba onder zware druk van tijd zich moet voorbereiden om het parlementair proces goed te kunnen doorlopen. De Rijkswetten vormen onderdeel van een pakket aan voorwaarden ter verkrijging van de nodige liquiditeitssteun van Nederland, waar de eilanden niet anders tegen konden doen dan instemmen. Want zonder de liquiditeitssteun zouden we het niet overleven. Dit geeft al aan dat het instemmen met de voorwaarden niet een geheel vrijwillig karakter had. Afgelopen vrijdag heeft Aruba tijdens een besloten bijeenkomst deze 2 Rijkswetten behandeld. De overgrote meerderheid in de Staten van Aruba is bezorgd, erg bezorgd, omdat de Rijkswetten het parlement van Aruba buitenspel zetten en dus de autonomie van Aruba nog verder ondermijnen. Naast de rol van de Staten maken wij ons ook zorgen over het feit dat de Rijkswet COHO veel bevoegdheden toekent aan de minister van BZK. Een minister die geen politieke verantwoording moet afleggen aan onze staten. Hierdoor wordt de essentie van de controlerende taak van de staten uitgehold. Gezien het feit dat de Rijkswetten zeker inperking van de Arubaanse autonomie met zich meebrengen en de democratische controle van de staten hierdoor wordt onttrokken, eindig ik vandaag met de volgende politieke vraag. Moet de Staten van Aruba zich neerleggen bij een dergelijke inperking van zijn autonomie en parlementaire democratie, gegeven de nood der tijden?